Dat, beste vrienden, is een van de zeldzaamste plantjes van West-Europa. In gans mijn carrière is het voor het eerst dat ik er een zie. Ze groeien uitsluitend op landmijnen. Willy Hesteren heeft oude Peter zichzelf opgehangen. Waarom? Wel, omdat een lusje van zijn vest kapot was. Zeg, wat is dat hier allemaal? Ah, wel ja, de bladeren begonnen precies los te komen. Dus ik dacht... Dit is Camille Kafka. Dit is Camille Kafka. En ik zal het geen twee keer zeggen. Goedenavond. Zoals u kunt constateren, dames en heren, bevindt Camille Kafka zich thans niet langer in die stomme kelder onder de grond, maar zit ik in de vrije natuur tussen de bomen en de vogels. En de microben, dat is een serieus beestje, hè, heb ik zelf gekweekt op basis van hormonen. Dat is nogal wat anders dan die kleine prutsmicrobes van tegenwoordig, dat je niet eens kunt zien met het bloot oog, laat staan met het bedekte oog. En hier kun je tenminste nog een keer goed van eten voordat je erdoor besmet wordt. En als je toevallig een type tegenkomt die je niet aanstaat, dan kun je met deze Salmonella Superioso een zwem tegen zijn kop slaan als je niet aanstaat. Zo van die ding, weet je wel. En ik heb gezegd, ik zat dus al jaren in die stomme kelder en ik had er dus echt genoeg van. Zat mij letterlijk tot hier. En toen het water in die kelder op zekere dag ook tot hier stond, en ben ik eens duchtig gaan spreken met de leiding van de BRT. Jawel. En ik heb hem vastgepakt, de leiding van de BRT. En ik heb gezegd, luister eens hier, leiding. Je zei aan het lekken en mijn kelder staat er van onder water. Dat is niet eerlijk. En weet je wat de leiding deed? Ze spoot gewoon op mijn klachen. Kwachen. En ik heb gezegd, oké, als het zo zit, dan zet Camille er zijn advocaat op. En ik heb er direct mijn persoonlijke advocaat opgezet, zo. En ik heb gezegd, hier een advocaat, Leidingen, trek er uw plan mee. Camille begint met zijn eigen zender, met Supercaf Channel. Channel. En vandaag is het een grootste dag in het bestaan van Camille Kafka, want vandaag lanceer ik de Kafka Zak. Die al de programma's van Supercast Channel over hans de wereld zal verspreiden. Dat iedereen die een tv heeft van mijn poëzie kan genieten. Jawel. Weten jullie, het is Naakjes beste vrienden, dat is niet eventjes didactisch, hè. Maar weten jullie trouwens dat het een Belg is die voor het eerst een satelliet heeft uitgevonden? Zijn naam was Sateland. Vandaar dat het Bakkeliet, ook door een Belg uitgevonden, zijn naam was Bakeland. Snap je het verband? En nu gaan we de Kafka-zat lanceren op de basis van Camille Kafka. Daar gaan we, opgelet. 4, 3, 2, 1, 0. Pas! En tju! Dus noopt dit mij tot poëzie. En het gedicht dat ik u zal voordragen, heb ik geschreven onder invloed van psychedelische pillen. Het is getiteld Konijn. Konijn, door Camille Kafka. Het konijn woont in een hol. Behalve als hij thuis is, want dan is het vol. Snap je? Hol, vol, psychedelisch. Goed nieuws, dames en heren. De Kafka-zat heeft zo pas een perfecte landing gemaakt. Oh, Natasha, ik geloof dat ik alweer iets uitgevonden heb. De bustehouder voor vrouwen die ik graag zie. Maar professor, is die uitvinding niet wat aan de seksistische kant? Creëer je op die manier geen beeld van de man als slaafse drager ten dienste van de vrouw? Inderdaad, Natasha. Ze heeft gelijk. Maar ik denk dat ik de oplossing al gevonden heb.
Bizarre zaak, Watson. Zijn er vingerafdrukken? Daar is de politie volop mee bezig. Holmes. Dokter. Kalm, jongen, kalm. De bevalling, mijn vrouw, het kind, hoe gaat het ermee? Uw vrouw is nog aan het persen. Dat is nu al meer dan een week dat ze aan het persen is. Wat wil je, ze is ook nog maar een maand zwanger. Ah ja, zeg. Kunt u mij het zoutvat even doorgeven, alstublieft? Sorry, meneer, maar u bevindt zich momenteel aan het loket van een luchthaven. Wel, geeft mij dan maar een ticket naar Nairobi. Mag ik even uw identiteitskaart, alstublieft? Tuurlijk, ja. Alsjeblieft. Leuke identiteitsfoto. Ja, dat ben ik. Waar? Hier, samen met mijn vrouw. Mijn twee kinderen, mijn oom Odile, die helaas al overleden is. Staande voor het Atomium, in de verte zie je Brussel liggen, de grote markt. Daarachter Antwerpen, de Boerentoren. De Boerentoren. Precies, en dat hier is een stukje van het fotohokje waar de foto genomen werd. Kunt u even dit formulier invullen, alstublieft, meneer? In Babylonisch spijkerschrift graag. Onze computers zijn van een iets wat verouderd type. Zeg, hoe schrijf ik dat in Babylonisch 1990? Zoals in het Nederlands, maar in plaats van na Christus moet je voor Christus zetten. En die voor Christus, zet ik dat voor of na 1990? Zet maar tussen Christus. Alsjeblieft. Tussen haakjes, meneer. Ja? Wat zit er eigenlijk in die koffers? 20 kilo frieten. En dan zijn ze nog verwonderd dat ze ziek zijn op het vliegtuig. En in die andere koffer zou wel mayonaise zitten, zeker. En? Mijn pyjama. Oké, het is in orde, meneer. De vliegtuig vertrekt ogenblikkelijk. Ze hebben toch geen zoutvat hier, hè? Nee, meneer. Oké, dan. Op naar de zoutmijnen van Nairobi. Dat gevoel in je vingertoppen als je pas je nagels hebt geknipt, zoiets moet een onthoofd misdadiger ook voelen. Maar dan wel in de nek natuurlijk. Tips en trucs voor valse munters. Tip 1. Werk bij voorkeur met een potlood. Zo de politie binnenvalt, kun je alles bliksemsnel uitkomen. Let erop dat je watermerk geen biermerk is. Draag er steeds zorg voor dat je vals geld zo goed mogelijk op echt geld lijkt. Zorg ervoor dat je briefjes de vorst van je eigen land dragen. Dus geen gulden met bijvoorbeeld Fabiola erop. Respecteer de vorm. Ronde briefjes durven wel eens de aandacht trekken. Vermijd doen wat Koen Nimmegeers uit Wetteren deed. Vermijd ten alle prijzen de briefjes op te fleuren met foto's van jezelf. Dit was Tips voor Valse Munters. Voor wees blij met wat je hebt. Daar komt hij aangereden op zijn paard van vlees en bloed. Galopperen tot op heden, avonturen tegemoet. Henk houdt van alle mensen, zelfs van wie hem haat. Het beste zal hij wensen als men hem nog kou slaat. Cowboy Henk, Cowboy Henk, Henk de Cowboy. Cowboy Henk, Cowboy Henk, Henk de Cowboy. Wat vooraf ging, Cowboy Henk zit in een kleine roeiboot te midden van de onmetelijke oceaan, in een helse storm. En de lucht is grijs en de zon is groen en het water is nat. Veel natter dan het water ooit geweest is. Het water is water. En de wind waait harder dan ooit en is kouder dan de wind ooit geweest is. De wind is winterder dan de winter. De wind is winder. Zelfs zijn kuif wordt er zeeziek van. Je bent de speelbal der golven, Henk. En je boot maakt water. Toch al één glas minder om straks in te verdrinken?
zeemeeuwen worden door felle rukwinden gepluimd en vallen als koude, kale kikens in het water. Waar ze de tijd niet meer krijgen om nog de vlinderslag te leren. Wauw, ik wist niet dat meeuwen zo goed konden verdrinken. Bek dicht, Henk. Ook jouw leven is in gevaar. Ook jij moet vechten om je bestaan te vrijwaren. Want dit is de hevigste storm uit de geschiedenis der winderigheid. Van zodra een golf hem dreigt te verpletteren, schiet Henk er een gat in. En het is precies dat gat dat op Henk valt. Geniaal. Maar hemel, wat gebeurt er? Zijn revolver is op. Om aan de verpletterende golven te ontsnappen, springt Henk overboord. Lenig als een kaasschaaf zwemt Henk naar de zeebodem. Daar komt hij op zijn weg een school walvissen tegen. Die studeren voor paling in het groen. Die zullen later tenminste nog werk vinden, denkt Henk, terwijl hij hoort hoe een der walvissen een andere walvis aan het ondervragen is over provinciaalse saus, een keuzevak voor studenten paling in het groen. Op de zeebodem verzamelt Henk grote rotsblokken. Deze gooit hij op een hoop. Na enkele uren hard werken heeft cowboy Henk een eiland gebouwd waarop hij uitgeput aan land kruipt. Terwijl de storm gaat liggen, valt Henk in een diepe slaap. Sanderendaags wordt Henk wakker, geeuwt even opgewekt, springt recht en bouwt een blokhut. Sanderendaags wordt cowboy Henk wakker, springt recht, geeuwt even opgewekt en bouwt een blokhut. De volgende ochtend wordt Henk wakker, springt recht, geeuwt even opgewekt en bouwt een blokhut. Sanderendaags. Sanderendaags. Besluit Henk om nog enkele dagen door te slapen. Opgevallen. Nog een geluk dat mijn bed lagen. Yep. Dat Billy, ons schilderij, moeder en kind. Wat is er mee? Het kind is weggelopen. En het museumbezoek staat al voor de deur. Oh, wat nu dan? Oei, oei, als die zullen zien dat ons schilderij niet langer volledig meer is. Ik mag er niet aan denken. Billy, wat nu dan? Wacht, ik heb een idee. Laat ze maar binnen, Billy. Dat is een goed idee. Elk een goeiendag. Welkom in het museum van de moderne kunst voor cowboys. Allee, kom binnen. Aan mijn rechterhand ziet u een werkje van mijn collega Billy de Schiet, getiteld Olie op doek. Aan mijn linkerhand ziet u een werkje van mezelf, getiteld Doek op olie. Dit museum herbergt echter ook een uniek schilderij van de hand van de Poolse expressionist Billy Kadanski, getiteld Moeder en Kind. Yep. Dames en heren, moderne kunst. We horen vaak spreken van moderne kunst, ja. Maar wat is dat nu eigenlijk? Goeie vraag. Daar zijn al heel wat boeken over geschreven. Maar wij zeggen, moderne kunst, dat zijn schilderijen waarvan de verf nog nat is.
want zodra de verf droog is, is het oude kunst. Inderdaad. Hoe natter, hoe moderner. Kijk, daarnet was een schilderij nog expres ionistisch. En nu is het al abstract. En vergeet vooral de hits niet. Of we zullen hem nooit meer vergeten. Billy, nu is de moeder ook weggelopen. Nou ja, moederliefde. Kunst. Ik zal het nooit begrijpen. Hier Freddy Keunhaas met nieuwe sporten en hun regels. Vandaag motocross bij Staf en José. Allee. De winnaar mag blijven eten. Honger, ik zou wel een paardkuil opeten. Voor mij niks, dank je. Die omelet van gisteren ligt nog altijd op mijn maag. Goeiedag. Een boeketje van die bloemen daar, alsjeblieft. Ik zou het namelijk weer goed willen maken met mijn vrouw. Ik ben fris stout geweest gisteren. En zo'n dikke stok, dat is voor het geval dat ze die bloemen weigert. Kapitein, kapitein! Ja, meneer Stok. De kijkcijfers zijn aan het dalen. Emanuela, meisje. Trek eens dat minirokje aan. Met erotiek alleen zal je ze niet omhoog gaan krijgen, kapiteintje. Er moet ook nog wat geweld bij. Wel, trek dan met geweld dat minirokje aan. Dat zal wel nodig zijn, kapitein. Ik ben precies wat verdikt hier. Kapitein, ik voel me zo raar. Een woord met 17 letters. Dat begint met een K. K. Kapitein, ik. Kapitein. Ja, dat is met een K. Maar het is maar met 8 letters. Ben ik hier in één klap 15 maanden zwaar? Zit meneer de kruiswoordraadsels op te lossen? Kruiswoordraadsel. Het woord dat ik zocht. Kapitein, computer meldt nieuw leven aan boord van dit schip. Waar? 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 Volgens de intergalactische kraamklinieken-gids moet het hier ergens zijn. Zeker, meneer Stok. Welkom op Kroatië, vreemdelingen uit Erdvelden. Vrees niet, onze bedoelingen zijn vreedzaam. En dit zal de draagmoeder zijn. Draagmoeder? Draagberry zul je bedoelen. Mijn vrouw kan eigenlijk geen kinderen krijgen, dus hebben we een gezonde draagmoeder gezocht. Ado, dat is mooi, hè? En dat alles zonder mij te vragen, of wat ook. Je was zo ver af, ik kon je niet bereiken met mijn stem. Maar wel met mijn spermatozoator, met zeer hoge ejaculatiefrequentie. Oh. Wachters, breng haar naar de verloskamer. Meneer Stok, wat denk je? Zou het een meisje of een jongen kunnen zijn? Ach, Emanuela, meisje. Het is een kindje, het is een kindje.
hartje, het is net Shirley Temple. Kom hier, mijn kind. Nee, het is mijn baby en ik geef hem niet af. Vader, moeder, neem dat kind. Zing hem onschadelijk. Shirley, Shirley, dans met mij die tango d'amore. Shirley, Shirley, dans je zijn voor een tango geboren. Er is zo pas een kindeke geboren. Maar het had ook iets anders kunnen zijn. Een vogelbed hier met wel windekoren. Of een groen geschilderd wit konijn. Want in het heelal is een draaiend carnaval. In het heelal is alle draaienval. Hallo, ik ben Dick Jansen. De bijna dode. Ik heb een bijna doodervaring. Ik werd bijna begraven. Help! Een tunnel. Wit licht aan de andere kant. Hallo. Ik ben bijna zijn beste vriend. Ik moet bijna huilen. Dit zijn bijna bloemen. Goeiedag. Hoe voelt u zich, als ik vragen mag? Als een Eskimo met zonneslag. Ja, het is ook winter geweest, deze warm. U zegt? Het is ook winter geweest, deze warm. Maar gaat u toch zitten. Doe ik al. Alleen wacht ik nog op een stoel. De volgende. Ik wil niet van de wereld in de gekken leven. Ik wil niet van de wereld in de gekken leven. Ik wil niet van de wereld in de gekken leven. En de waanzin worden door de overspoeld. Mijn kanten kloppen aan geen gedachten. Mijn kanten kloppen aan geen gedachten. Mijn kanten kloppen ganse nachten. En ik hoor niet wat voor weter wordt bedoeld. Help, help, er zit een mossel in mijn schelp. Help, help, er zit een mossel in mijn schelp. Alles gaat zo snel, katten aan mijn schelp. Ik heb een babbelmond als bek in mijn kop. En mijn vingers lopen erop. En dokter, wat denkt u in sterren? Ik denk. Dus dit is gek zijn. Dit is gaga, zoals dat heet. Als waanzin een vis was, dan had u nu een kanjerbeet. Maar anderzijds hebt u een mooie babbelmond als bek in helaas een rotkop. Pardon? Er stromen woorden in de nog zo veertig. Er stromen woorden in de bekken nog zo veertig. Er stromen woorden in de bekken nog zo veertig. De letters die zijn grepen in mijn mond. Ik wou dat ik onzin met die op kon houden. Ik wou dat ik onzin met die op kon houden. Ik wou dat ik onzin met die op kon houden. Maar uit haar hoeven barst mijn mond. Help, er zit een mossel in mijn schel. Help, er zit een mossel in mijn schuil. Alles gaat zo snel, kattenhaar met schuil. Ik heb een babbelmond als bek in mijn kop. En mijn vingers lopen een hoop. Ah!
Ha, ha, ha.